Ja, er komen 350.000 bezoekers naar de Dutch Design Week. Volgens mij kan het hier best wel druk worden. Ja, ze komen niet allemaal tegelijkertijd hier natuurlijk, maar ik denk iedereen toch wel even wil zien hoe dit eruit ziet. Dit is Tegenlicht. Op allerlei plekken in de wereld verrijzen gebouwen gemaakt van hout. In de bosrijke Scandinavische landen, Canada en Oostenrijk, maar ook in Londen en Tokio, waar ze zelfs dromen van wolkenkrabbers van meer dan 300 meter hoog. Het zijn vaak bijzondere, iconische bouwwerken. Die lijken uit te stralen dat er een revolutie gaande is in de bouw. You know, building sites are so inefficient. 1 in 3 jobs has to be done twice. You're throwing nearly half the materials that arrive on a construction site are then thrown away. I mean, this kind of crazy sort of notion that we're still building now how we built 100 years ago. We hebben nu in Nederland te kampen met een enorme woningnood. En tegelijkertijd is bouwen met staal en beton sterk vervuilend. Is hout de oplossing? En staan we aan het begin van de houten eeuw? Of is de werkelijkheid weerbarstiger? Ja, het is een kwestie van tijd. Ik bedoel, net zoals we nu ook weten dat rijden op benzine ook tot het verleden behoort, zo zal bouwen met beton ook tot het verleden gaan horen. Bouwen met hout wordt in Nederland nog vaak afgedaan als onzinnig en duur. Maar in Londen pioniert architect Andrew Wall al ruim 10 jaar met hout. Wall was de eerste ter wereld die een volledig houten gebouw van 9 verdiepingen ontwierp. En ook zijn eigen huis is gemaakt van hout. This is our building, this is Whitmore Road, and the whole thing is made of CLT. So you can see where the timber is here, that's all the timber structure there. So timber walls, floors, lift shaft, everything made of timber. And clad in timber as well, with a timber insulation. So the timber cladding is sweet chestnut, a hardwood from the UK, and then the CLT from Austria. Wall heeft inmiddels 20 hoge houten gebouwen ontworpen. Van kantoren tot sociale woningbouw. In zijn woonplaats Londen, maar ook in Frankrijk, Scandinavië en Amerika. Deze gebouwen zijn voor hem uithangborden van een betaalbaar, snel en duurzaam productieproces. De basis voor het bouwen met hout is eigenlijk een dik soort multiplex. In jargon heet het CLT, Cross-Laminated Timber. So this is a piece of CLT, cross-laminated timber, and it's made from a European spruce tree. This is a piece of Austrian CLT, and you can see these are the planks of the tree planks of timber here, and running this way, and then the next layer is perpendicular to the top layer, and you layer it up in odd layers. So the top layer and the bottom layer run in the same direction. So then it's like a giant piece of plywood. Yeah, so this comes out of the factory about 16 meters by 3 meters, and then we can cut the windows out, cut the doors out. So these buildings go up incredibly simply and incredibly quickly, and they go up very quietly. So a couple of guys wandering around with electric screwdrivers, like that. Building built, job done. But if it's that simple, I mean, how come? Why isn't everyone doing it? I don't know. I don't know. Van een inferieure houtsoort kun je dus een sterk en hoogwaardig bouwmateriaal maken dat ook nog eens duurzaam is. I see something over there that says how CLT can save the world. Yes. So Anthony, my business partner, did this. It's a really lovely little cartoon diagram that we put out. So if you grow more trees, that will absorb more carbon dioxide from the atmosphere, release more oxygen, and trees become a carbon store. You cut those trees down, you make them into buildings, that becomes a permanent carbon store, and then you grow more trees, and those trees take more carbon dioxide. So you just need to grow more trees and build buildings with them. Wall is ervan overtuigd dat het grootste deel van het constructiewerk op een bouwplaats binnenkort verleden tijd kan zijn. Al het werk kan nu gedaan worden in een fabriek. 24 uur per dag, 7 dagen per week. If I were a carpenter, or you were a lady, would you marry me anyway? Would you have my baby? So what we're seeing here is the future, and these modules here
for a building that we've designed in central London, and they're being prefabricated here in the factory. So windows, doors, kitchens, bathrooms, everything fitted into the timber modules. They're completed here, put on the back of a truck and taken to site. Actually, what you're seeing here is what like T4 did for car manufacturing. Absolutely, absolutely. Yeah, except for, you know what? The kind of the famous kind of Model T Ford, you know, you can have any color as long as it's black. That's not the case here, because what we're able to do here, using timber, is we're able to actually vary every box as it goes through. So pretty much every box that's going through the factory is slightly different. So you can see these, sorry mate, you can, okay. So these kitchen units here arrive, they're prefabricated elsewhere, bought in, and then fitted into the module here. And then literally when the module arrives on site, the front door is locked, and inside the building is completely finished. So the interior of the building, the interior of the flat is painted, the kitchens are fitted, the bathrooms are fitted, so, you know, literally ready to move in. So it's kind of plug and play. You can see actually over here where the services are coming out of the side of the module there, and when that goes on site, they'll be fitted. It's really interesting. Ligt hier de toekomst van de bouw? Een meer en meer gestandaardiseerd productieproces waar de kans op fouten veel kleiner zal worden? We were talking again this morning about the fact that 10% of a typical budget on a house is going back in and fixing all the things that were done wrong. Imagine all this stuff here. This is what you used to have to ship to a muddy building site. You know, sort of, what do they say, like 1 in 3 jobs has to be done twice. You're throwing nearly half the materials that arrive on a construction site are then thrown away. I mean, this kind of crazy sort of notion that we're still building now how we built 100 years ago. De revolutie van beton en staal van begin vorige eeuw heeft spectaculaire architectuur opgeleverd, die tot op de dag van vandaag indruk maakt. Amazing. Gewapend beton is constructief, sterk, brandveilig en gaat lang mee. Waarom zou je dat willen veranderen? The construction industry is the single most polluting industry in the world. And it's getting worse, not better. You know, with the amount of development that will happen and is needed to happen in India and in China. I mean, it's, you know, the kind of buildings that we're going to be building in the next 100 years, that will be the major contributor to carbon emissions. So we need to find a way of doing it differently. Not only that, we're running out of river sand. You know, we're running out of water. Concrete buildings take an immense amount of water. You are saying that the building industry is one of the biggest polluters? But yeah. I thought it was the aviation industry or the shipping industry. No, not at all. So, not at all. I mean, aviation creates about 3% of carbon emissions. Just making cement produces 9% of the world's carbon emissions. And that's the figure that the concrete industry give you. So imagine what the real figure might be, you know? And that's already 3 times greater than aviation. A 100 years ago, the excitement that Corbusier, Gropius, you know, the Bauhaus school, all those people were kind of generating from a new architecture, from a new building material, was really, really exciting. You know, and certainly even in architecture school now, it's very much, you know, you're taught about that excitement. And I think to generate that sort of excitement, that kind of passion and energy for a low carbon timber architecture, that's what we need to do. Zitten we gevangen in een oude manier van denken die geen ruimte biedt voor andere grondstoffen dan beton en staal? If we were building in timber and I was trying to persuade everybody to build in concrete, it would be such a tough job. You know, poisonous,
only can do it sort of 9-10 months a year. You have to build a wooden building, fill it full of a concrete building, take the wooden building away, and then build another building around it. You're building 3 buildings, and then all this stuff, all this banging, and these heavy trucks, and these concrete mixers, and jackhammers, and grinders. And it's not a pleasant process. Om op grote schaal te bouwen met hout moet er wel voldoende hout beschikbaar zijn dat geschikt is om mee te bouwen. Architect Marco Vermeulen wil zowel het publiek als de bouwsector overtuigen van de noodzaak om te bouwen met hout. Ook als daarvoor bomen gekapt moeten worden. Je kunt hier bomen inzien of je kunt hier één groot CO2-depot inzien. In zekere zin is het hetzelfde. Bijna alle Nederlandse bossen zijn ooit aangeplant met de bedoeling ze ook weer te kappen. Om het hout te gebruiken voor schepen, klompen en lucifers. In Nederland hebben we 365.000 hectare aan bos. Waarvan 225.000 natuur echt is. Dus beschermde bossen. Natura 2000. Onderdeel van het Nederlands Natuurnetwerk. Maar dat betekent dat 140.000 hectare aan bos echt gewoon beschikbaar is, zou je kunnen zeggen, om daar met elkaar eens over na te denken of we dat bos niet veel interessanter kunnen maken. Want wat gebeurt er nu met dat bos? Niet zo heel veel. We omarmen het eigenlijk ook als natuur. Maar we realiseren ons nauwelijks dat het gewoon echt een productiebos van oorsprong ook is. En je ziet ook dat het vaak hele monotone bossen zijn. Waar ook de bodem vaak niet al te goede staat is. Maar ook recreatief nauwelijks iets te beleven valt. En juist door daar ieder jaar zeg maar heel selectief een aantal bomen aan te onttrekken. Selectieve kap of duurzame bosbouw wordt dat ook genoemd. En dan direct ook weer dezelfde soort of nog beter een andere soort terug te planten. Wordt dat bos gewoon veel rijker, veel interessanter. Ook recreatief. Dus meer bouwen met hout levert meer bos op, zeg je? Ja, dat is dus het tegenstrijdige. Dat is heel paradoxaal, maar meer bouwen met hout levert uiteindelijk meer bos op. Absoluut. Maar waarom zie je in Nederland op dit moment zo ontzettend weinig houten gebouwen? In Nederland zie je zo weinig houten gebouwen omdat we een minerale cultuur hebben. Wij zijn een delta. Dus eigenlijk, wij zijn gewend om ons bouwmateriaal uit de rivieren te halen. De steenfabrieken stonden van oorsprong ook echt aan de rivier. Dus daar konden we de klei ophalen, konden we bakken en hebben we stenen. Dus we hebben echt een minerale cultuur. Bomen kappen stuit op grote weerstand in de samenleving. Begin dit jaar werden er 2200 populieren langs de A2 omgezaagd. Dat leidde tot onbegrip en woede. Nou, het was een noodzaak. Het moest gekapt worden. De vraag is, wat gaat er daarna mee gebeuren? Dat is nu echt de grote vraag. Op dit moment, het Nederlandse hout, daar kennen we alleen maar laagwaardig gebruik voor. De luciferindustrie, die is inmiddels al grotendeels verdwenen. Overigens de lichtstad Eindhoven dankt daar zijn naam aan, maar dat terzijde. En vooral de verbrandingsoven. Het grootste deel van het Nederlandse hout gaat de verbrandingsoven in. En dat is natuurlijk doodzonde. Terwijl het gebruik eigenlijk vele malen groter en rijker zou kunnen zijn. Maar juist aan de vooravond van die hele grote woningbouwopgave waar we voor staan. We moeten ongeveer 1 miljoen woningen gaan bouwen in de komende 20 jaar. Zou juist dit een heel interessant materiaal kunnen zijn om zowel die woningopgave te kunnen versnellen, om snel woningen te kunnen realiseren en tegelijkertijd CO2 aan de atmosfeer te onttrekken. Nu wordt dus bepaald waar en hoeveel woningen er gebouwd gaan worden. En het zou zo ongelooflijk interessant zijn. En ik wil ook eigenlijk alle overheden daartoe oproepen om ook na te denken met elkaar hoe we die woningen gaan bouwen. En dus juist ook zeg maar de biobased materialen nu een kans te geven om ook onderdeel te worden van die bouweconomie. Juist die noodzaak die er is om nu die 1 miljoen woningen te bouwen, dat vormt de motor onder de biobased economy. Woon je zelf in een houthuis? Daar kan ik niet over praten. Mijn buren hebben dus in hout gebouwd, in massief houtbouw. Ik was daar stikjaloers op, omdat hun woning daar in 2 weken stond. En ik een half jaar aan het ploeteren ben geweest met mijn woning.
Dus er zit ook gewoon snelheid in. En de woning ruikt lekker. Het klimaat is beter aan de binnenkant. De luchtvochtigheid is beter aan de binnenkant. Maar waarom heb je zelf nog geen houten huis dan? Nee, ik heb me dit ook moeten realiseren in de afgelopen paar jaar. Ja. Ik ben juist gefascineerd geraakt door wat ik bij de buren zag. En ben daar eens aan gaan rekenen en doordenken wat dit zou kunnen betekenen, juist op grote schaal. Het gaat namelijk om de schaalvergroting. Het is fantastisch om van populiere hout of van naaldhout mooie producten te maken. Maar het gaat juist om de opschaling. Hoe kunnen we ons landschap, de bomen, inzetten voor de bouwindustrie? Als we die goed te pakken krijgen en we kunnen dat uitrollen, dan hebben we ook een serieus antwoord op de klimaatopgave. When I first decided to set up in practice, I called my mom up and I said, hey mom, I'm going to set up in business. I've decided this is what we're going to do. I'm really excited. And she was like, oh, that's fantastic. I'm so pleased for you. What's your ethos? And I said, what do you mean? What's my ethos? What does that mean? Mom, I'm going to start a business. And she said, yeah, but you need an ethos. And so I was like, and I kind of remember kind of just putting the phone down, a bit sort of frustrated and thinking, but you know what? That question has stayed with me my whole career. Is your mom proud of you? Is my mum proud of me? Did you find your ethos? Yeah, I did. I found my ethos. Yeah, I think my mum thinks it's pretty cool. And what does it look like? What does my ethos look like? My ethos is like, be part of the solution. Be part of the solution, confront these issues, which often means confronting yourself. And that's, because this is something that is, a collective guilt, really, of Western society, particularly Western society. And we need to change the way we lead our lives. And that's not easy, because I like my life. In juni 2017 brandt de flat Grenfell Tower in Londen helemaal af, met meer dan 70 doden tot gevolg. De angst voor brand zit er zeker bij de Londenaren nog steeds goed in. Een bezwaar tegen bouwen met hout is dan ook dat het brandgevaarlijk zou zijn. These wooden buildings are just as safe as concrete buildings, or if not safer. I mean, we know exactly how timber will burn. So we know that a European spruce, the kind of timber that we build these buildings with, that burns at 0.7 millimeters a minute. Exactly that, And so you know exactly how long the fire will last, how the material chars, and it's all established through really, really strict kind of process of research and testing. Yet on concrete buildings, we don't really know what's going to happen. You don't know when they're going to explode. The concrete will shale, explode under heat. You don't know when the steel will lose its structural integrity. So I live in a timber building. I live in a CLT building, and I sleep safely and confidently at night. Een ander veelgehoord bezwaar is dat bouwen met hout veel duurder zou zijn. People always saying it's more expensive. No, it's not more expensive. It's, the thing is, if it was more expensive, I would never have been able to build in it. Nobody would ever have let me build in timber if it was more expensive. Because this client here, they were excited about the sustainability, but it wouldn't have been enough if it cost extra. This cost less, and it was faster. And over the last 15 years, we've really had to get good at building these buildings in order to be able to persuade, encourage our clients to build like this. Er is ontzettend veel hout nodig om de overstap van betonbouw naar houtbouw mogelijk te maken. Maar houtkap ligt steeds gevoeliger. If you have to build like millions of new houses, how many trees do you need? A heck of a lot. We need to plant trees now. But there are a lot of trees out there too. The forests that we have, forests in Canada and across the western United States, Australia, all the forest fires that we see, that's because those trees were planted to be harvested for paper, for furniture production, that kind of thing, and we're not cutting them down. So we're not using the trees that we planted a generation ago. Those trees that are cut down on the Amazon, they're burnt there.
You know, that's to make way for cows. Actually, if we gave those forests a value and those forests were certified, then actually people would begin to look after those forests, that you would give them a value beyond, you know, the cattle that are now taking their place. So just plant trees everywhere? Everywhere. And it's like? All the time. How many trees? Millions. Millions and millions of hectares. We need to triple the amount of trees that we have in the world. But all... Triple sounds random, doesn't it? So I just grabbed that out of nowhere. So we just need to have as many trees as we can. You know, this planet used to be covered in trees, and we need to replant, we need to grow as many trees as we can. I mean, you know, when you hear these crazy ideas about carbon gobbling machines, or, you know, burying carbon in the North Sea, or all these kind of multi-million-dollar solutions to our problem. Plant a tree, plant lots of trees. That will do the same thing, and it's good for us, good for our ecosystems, good for our planet.